Dames, wat is hier aan de hand? Wat hier aan de hand? Vrouwenzitting van Bookse. Want we waren net bij de kerk en er is een publicatie van Sint-Omer en zo, maar er stond niks over een vrouwenzitting. Klopt, dat is vanuit Stichting Jeugdwerk. Dus dat zijn twee evenementen die door Stichting Jeugdwerk worden georganiseerd. Dit is voor de oudere dames, voor de grotere jeugd. Voor de grotere jeugd. De grotere jeugd. Hallo. Organisatie. Ben jij de Ik organisatie? ben van de organisatie, maar ik ben niet alleen. Ik ben niet alleen van de organisatie. Oh kijk, oh wat leuk. Oh geweldig. En jullie zijn van? Ja, dames, kom even erbij. Ik sta hier alleen. Ziet je ook van de organisatie? Jawel, dat liegen ze. Maar jullie zijn van? Kom er even bij. We zien van L1. Oké. Ja. Protten we Limburgs met elkaar? De allerlekkerste koffie. L1 de allerbeste koffie. Zijn de meningen verdeeld? Nou, dan hoor Ik je kreeg het, hè. nooit klachten. Nee? Nee, van refill. Ik kon even voor de Ja, maar camera dat knippen we er wel uit. Ja, ja. Ondertussen de camera. Hallo, meisjes. Je bent in mijn kledingkast Ja, geweest? ik- Ja, dat zie ik, ja. En dat tasje. Ja, ik dacht, doe maar even. Doei. Doei. Oké. Goed gelukt. Ja, goed gelukt, dames. Wat is de dresscode? Wie het het? Dit is de vrouwenzitting. Ja, nee, maar wie Een Winter Wonderland. Ja. Winterwonderland. Ja. Oké. Leuk, hè? Maar waarom is alles kind dat het daglicht niet verdragen wat er binnen gebeurt? Omdat alle ramen geblindeerd zijn. Nou, dat is meer zodat het extra donker is binnen. Oké. Met de lampen en alles. En niemand mag natuurlijk naar binnen kijken wat er binnen gebeurt. Want? Dat is de vraag. Dat is de vraag. Wat is zo allemaal... everything happens for a reason. Ja, alles gebeurt met een reden. Ik ga naar binnen. Ja, we gaan beginnen met het Ja, programma. nee, ja maar wacht. Oh, nou, dat vind ik niet heel gastvrij. Oh, we willen even binnenkomen. Nou, dan ga jij maar Hebben jullie zin in een lekker een shotje? Mag dat? Jazeker, zal ik eens even wat pakken voor jullie? Een shotje. Ach jongens. Een lekker shotje Blue Curaçao. Je mag ook wel Neem ruim. Nee, dat weet ik niet. Doe maar, dat weet ik even. Dan moeten we even met... Nou, check jij dat even of we even een kijkje binnen mogen nemen? Ik pak het wel alleen na. Zeker weten, pak lekker. Hallo. Oh, gezondheid. Ja, nou, proost. Ik blies met de hand in de test om. Ja. Nou, daar gaan we. Op jullie gezondheid, hè? Proost. Jullie gaan nog rondrijden en... Ja, wij doen eigenlijk niets meer dan gewoon een beetje doelloos rondrijden. En als we ergens iets zien waarvan wij denken van nou, Dat ziet er gezellig dat uit. ziet er gezellig uit. En jullie stonden net met een hele hoop buiten om een foto te maken of zo. Ja, dat klopt. Ja. Ja. En was dat de security? Ja, een soort van. Hoeveel dames zijn er nou? Rond de 80 nu, Ja, denk ik. 80, 85. Ja. Ja. Smaakt die goed? Ik denk dat die bij dames beter valt dan bij heren. Ja. Hallo! Dames, gebeuren door binnen dingen die je daglicht niet kunnen verdragen? Nee, nog niet. Nee? Om nog... Ja, komen de... Hoe laat komen de Chippendales? Ja, wat, is het programma geheim? Ja. Ja? Ja. Oké, Strikt geheim, ja. oké. En dat hebben jullie met een aantal dames... 4 dames hebben dat... Oké. Maar hoe vaak is dit al gedaan? De dames... Door ons. Dit wordt ons 3e jaar, ons 4e jaar, 3e jaar. Maar dat is al een aantal jaren. Oh jee.
een aantal jaar speelt het in Baaksum. Monique, jij weet dat misschien wel. Hoe lang speelt het al in Baaksum, de Vrouwenzitting? Al heel lang, want vroeger was het bij de oude Smetsen. Ja. En daarna is het overgedragen naar hier. Doe haar maar interviews, zij weet dat. Waar gaan ze nou naartoe? Ja. Oh, geen moeder. Oh. Geen moeder. Ja, wil ik best doen hier, vroeg. Ja, zeker. Ja, maar dat denk ik wel. Dat wil ik helemaal niet. Kom maar. Ja, we gaan over de bogen voet. Kom maar op de grond. Maar niet te onder de film, hè, want dan... Oh nee, dat speelt ze toch niet. Oh, ik hoef niet op de foto. Nee, oké. Straks pas. Ja. Maar dat komt ook shirt van je. Oh, kijk. Kom maar dan nog mee, hè? Sterre, even snel wat je zeggen. Sorry. Sterre, de kindjes cameraman. Ja, ik ga werk ook niet alleen. Vind je het erg dat ik die niet herken? Nee, we doen allebei ook. Niet meefilmen. Sterre, zal ik in de cameraman? Oh, wacht, ik mis de sterren. Dus Sterre. De sterren. Oh jongens, wat erg. Oh, ja, oké. Dat maakt ze niet natuurlijk mij dat ze collega's op een totaal andere manier tegenkomt. Ja, we waren onderweg. Ja, en we reden door... Hallo dames. God, ga je ook direct een foto maken onder de boog? Ja, dat willen we. Wil jij die foto van ons maken dan? Jazeker. Toch, Ja. even wel een foto. Ja. Ik doe dat met alle plezier. Mag ik in de tussentijd dan een vraag stellen? Dat mag, hè? Waarom heb je een teutje met kinderleerskes bij je? Oké, even allemaal kiers zeggen. Oké, ik heb er een paar gemaakt. Ja, merci, ja, dank je. Is dat een cadeautje? Ja, dat kunnen we eens opholen, maar bij ons gaan in de stoes, dus dan moeten ze in het café komen holen. Dus ja. Oh, die zullen verbaasd opkijken. Nee, die weten dat. Die weten op een werk wie ik ben, dus dat komt goed. Oké, ik heb veel tijd naar binnen gehoord. Ik heb gehoord dat het programma streng geheim is. Is er niks uitgelekt? Helemaal niks. Helemaal niks? En daar doen ze helemaal niks van geheimen onthullen. Jammer, Oké, hè? dus die kunnen goed geheimen bewaren? Ook dat. Geen boxen? Ook dat. Oké. Komt je er daar in te drinken? Ja, ze wisten niet zeker of we naar binnen mochten of niet. Ik vind wel. Ik vind wel. Zeker. Ja? Ja, zeker. Zijn we onstadig, goed? Oké. Doei. Ja, het is hier wat. Dames, hallo. Welkom. Moet jij die jas ophangen? Nu even niet. Winter Wonderland. Meid, loop gewoon mee. Oh, wacht. Ja, die zou er al moeten zijn eigenlijk, maar ik heb... Ja, kijk even alsjeblieft. Nou, heel veel plezier, dames. Mogen we misschien een sneak preview even? Wij gaan echt... En dan zijn we klaar. Even navragen. Kom zo even naar... We hebben nog 1,5 minuut aan opnametijd. Oh, Dus, oké. Maar ik kom binnen. hallo dames. Ik ga eventjes navragen, ik ben zo bij jullie terug. Oké. Veel plezier, hè, sterren. Ja. Oh, gezellig. Nou ja, dat was het dan weer. Oh. Hallo. Dat is helaas niet helemaal de bedoeling als jullie naar binnen komen. Maar, sorry. Nee, als het zo is, dan is dat zo.
Maar dat is ook dan laten we gewoon aan de verbeelding van de kijker over van hoe het er binnenuit zou kunnen zien. Maar wel gezellig. Heel leuk. Oh kijk, lege kratten. Ja, dat is een goed begin daar, lege kratten. Nee, tot hoe laat duurt het eigenlijk? Dit duurt officieel, het programma duurt tot 7:30 en daarna zijn de mannen ook welkom. Dus dan zou die in principe kunnen komen. Alleen zitten we wel een beetje met de AVG, dus als jullie willen komen filmen moeten we dat wel even aankondigen, officieel gezien. Ja, nee, maar Om problemen te voorkomen vanuit ons. Ik heb zelf ook een feestje straks, dus dat nee, gaat hem niet maakt ons worden. niet uit, maar Nee, maar laat ons gerust achter hier met een dienblad bloekers en mits. wij gaan beginnen met Ja. het programma. Succes vandaag. Heel veel plezier. Heel goed. Dankjewel.